Goedemorgen en welkom allemaal bij dit webinar georganiseerd door High Network, dochter van GasUnie. In dit webinar praten we u bij over de laatste ontwikkelingen van het waterstofnetwerk in Nederland. Maar we gaan vooral ook met elkaar in gesprek. En dat doen we vandaag met onze gasten en die stel ik graag even aan u voor. Marcel Gallier, voorzitter van NL Hydrogen, welkom. Ingrid Post, clusterregisseur in het Noordzeekanaalgebied, ook welkom. En Joost Hoogiem, directeur van het Waterstofnetwerk Nederland. Ja, welkom, fijn dat jullie er zijn allen. Voordat we de inhoud ingaan, eerst ook nog even een oproep aan u, alle kijkers. Heeft u een vraag, stel hem dan in de chat. En dan komt hij via een laptop of een iPadje bij mij terecht. En dan zorg ik ervoor dat uw vraag hier aan tafel besproken wordt. Goed. Als het goed is, is het u niet ontgaan. En kort geleden is de besluitvorming van de Delta-Rijn-corridor afgerond. Daarmee is helderheid ontstaan over het beoogde opleverdatum van deze belangrijke West-Oostverbinding voor het waterstofnetwerk in Nederland. Daarnaast heeft High Network de planningen van de andere tracés geactualiseerd. De eerste inzichten in deze planningen deelden we al eerder in oktober 2024 rondom de OWE-tender. En nu is er een nieuw voorstel tot aanpassing van het uitrolplan dat we graag voorleggen aan belanghebbenden. Joost, een nieuwe aanpassing van het uitrolplan. Kun je ons even meenemen in wat hier allemaal aan vooraf is gegaan? Ja, misschien is het wel goed, Bram, om eerst eventjes terug te gaan in de tijd. Ja. En dan wilde ik inderdaad even teruggaan naar zomer 2022. Want dat is eigenlijk een belangrijke mijlpaal geweest waarbij we als GasUnie-dochter High Network de opdracht van de overheid hebben gekregen voor de aanleg van het publieke waterstofnetwerk in Nederland. Daar hadden we toen ook een uitrolplan. Op enig moment hebben we halverwege vorig jaar ook een aanpassing voorgesteld van dat uitrolplan. Dus dat is in 2023 geweest. En de reden van de toenmalige herziening van dat uitrolplan was de onbeschikbaarheid van de IJsselmeerroute als gevolg van de energiecrisis waar we in terecht zijn gekomen. Waardoor we toen in de Delta-Rijn-corridor zijn gestapt. Oh, de IJsselmeerroute was niet beschikbaar door de Oekraïne-crisis? Ja, door de oorlog inderdaad tussen Rusland en Oekraïne zie je eigenlijk dat gewoon de energiestromen in Nederland totaal anders zijn gaan lopen. En daardoor onze primaire West-Oostverbinding, de IJsselmeerroute, eigenlijk niet meer beschikbaar was op tijd. Okay. Waardoor we een switch hebben moeten maken naar een andere West-Oostverbinding. En dat is toen de Delta-Rijn-corridor geworden. Dus dat is denk ik een belangrijke aanleiding geweest voor waarom we vorig jaar ook een herziening van het uitrolplan wilden doen. Maar goed, we hebben toen ook gezien dat we op basis van de eerste ervaringen in projectprocedures gewoon zagen dat we meer tijd nodig hadden dan dat we initieel hadden gedacht. Dus we hebben toen ook een vertraging aangekondigd van grosso modo 1 tot 2 jaar. Maar dat uitrolplan is uiteindelijk nooit formeel vastgesteld. Niet? Ja, dus die is inderdaad nooit vastgesteld doordat de Delta-Rijn-corridor toch best een hele complexe operatie is met alle modaliteiten die in die buisleidingenbundel zitten. En de vertraging die uiteindelijk door de vorige minister is gecommuniceerd heeft ertoe geleid dat eigenlijk dat herziene uitrolplan opnieuw gewijzigd zou moeten worden. Dus eigenlijk is die DRC was een heel belangrijk puzzelstukje in die grote puzzel van het uitrolplan en het waterstofnetwerk. Ja. Kan je vertellen waarom? Ja, vorige keer had ik een heel mooi plaatje mee waarin ik eigenlijk ook kon laten zien dat die Delta-Rijn-corridor is niet alleen cruciaal om West-Nederland uiteindelijk met Oost-Nederland en uiteindelijk ook met Duitsland te verbinden. Dus niet alleen de brug van west naar oost. Het is eigenlijk, zeg ik soms wel eens, een soort van de driewegklep. Want vanuit Rotterdam bezien heb je het ook nodig om in Amsterdam te komen en heb je het ook nodig om in Zeeland te komen. Dus eigenlijk is die Delta-Rijn-corridor misschien wel een van de belangrijkste puzzelstukjes van het totale netwerk. Een soort slagader van het netwerk. Als het ware. En je noemde dat voor de zomer toenmalig minister Jet had besloten om door te gaan met de integrale procedure. Ja. Toen is High Network zelf ook het een en ander een onderzoek gestart. Kan je daar wat over vertellen? Wij hebben toen eigenlijk gezegd van we willen ook kijken naar alternatieven.
Dus we hebben voor zowel waterstof, maar GasUnie ook vanuit CO2 hebben we inderdaad gekeken naar zijn er ook alternatieve manieren om van west naar oost te komen. En zijn er ook alternatieve manieren om in Amsterdam en in Zeeland te komen. Dus daar hebben we 4 alternatieven hebben we de revue laten passeren. We hebben gekeken opnieuw naar die IJsselmeerroute. Van wat is daar nou voor nodig om die wel vrij te spelen uit het aardgasdomein? Dus daar hebben we opnieuw heel kritisch naar gekeken. We hebben naar een zogenaamde Markermeerroute gekeken. Dus dat is eigenlijk een route door Flevoland die ook nog 2 energiecentrales aandoet. We hebben gekeken naar de zogenaamde Midden-Nederlandroute, die dus eigenlijk door zeg maar Gelderland, ter hoogte van Gelderland, zeg maar West en Oost met elkaar verbindt. En we hebben ook gekeken naar de Brabant-Zuidroute. Dat is een route die we ook wel kennen uit eerdere studies naar de ontwikkeling van het netwerk. En uiteindelijk zijn er 2 van die alternatieven zijn sowieso afgevallen, omdat die gewoon te laat klaar zouden zijn. Uiteindelijk is de Midden-Nederlandroute en de Brabant-Zuidroute, dat waren routes die toch wel potentie hadden. En parallel is natuurlijk toch gekeken, ook in het DRC-consortium, naar wat betekent eigenlijk deze integrale procedure voor de opleverdatum van de DRC. Ja, precies. En dus eigenlijk waren er 2 routes met potentie en ondertussen werd doorgewerkt aan de DRC. Ja. Wat gebeurde daarna? Nou, uiteindelijk is denk ik 5 december een hele belangrijke datum geweest. Want 5 december heeft de huidige minister... Niet alleen vanwege Sinterklaas, hè? Niet alleen vanwege Sinterklaas, inderdaad. Nee, dat klopt. Maar heeft uiteindelijk de minister het besluit genomen dat waterstof en CO2 voorop mogen. Dus dat we daar de focus binnen de Delta-Rijn-corridor op leggen. En daarmee zien we dat we geen sneller alternatief hebben dan dat we nu inzetten binnen de DRC op waterstof en CO2. En we komen er zo op wat dat betekent voor het uitrolplan en de realisatietermijn. Maar Marcel, Ingrid, hoe hebben jullie dat DRC-proces ervaren? Nou, ik kan er wel iets over zeggen. Het is natuurlijk een cruciale verbinding naar het achterland. Mm-hmm. En tegelijkertijd hebben wij het ook ervaren als iets wat misschien best wel een blokkade is op de ontwikkeling van de waterstofeconomie in de kustclusters aan de westkant. Goed dat daar 5 december een besluit is genomen. En dat de modaliteiten losgekoppeld zijn, denk ik. Want daarmee konden we een stap verder. Ik vind het ook heel goed dat er alternatieven onderzocht zijn. Want die waren bij ons natuurlijk nog steeds ook wel in beeld als zeer interessant. Zowel, en ik spreek dan even vanuit het Noordzeekanaalgebied, de IJsselmeerroute als de Markermeerroute waren voor ons ook interessante alternatieven. Ook omdat dat andere ontwikkelingen in de waterstofeconomie, energiecentrales en dergelijke zou kunnen verbinden. Nou, helaas bleek dat niet sneller kon dan de DRC. En dan denk ik dat we hiermee uiteindelijk op de beste keuze uit zijn gekomen. Maakt voor ons is nog steeds belangrijk, en wij zouden het nog steeds interessant vinden om ook die alternatieven wel degelijk in beeld te houden. Om ook het netwerk wat we ontwikkelen ook robuust te houden. Ja, misschien mag je daar een paar dingen op aanvullen. Want één is heel goed nieuws dat er uiteindelijk nu een besluit genomen is. Als de markt ergens behoefte aan heeft, dan is het duidelijkheid. En ik denk dat dit besluit in ieder geval een goede stap is richting die duidelijkheid. En waar ik ook heel blij mee ben, is dat de minister uiteindelijk hiermee heeft aangegeven dat zowel waterstof als CO2 prioritair behandeld wordt. Het geeft in ieder geval aan dat willen wij Nederland verduurzamen en willen wij uiteindelijk ook niet alleen onze bestaande industrie verduurzamen, maar ook die nieuwe economie van de toekomst bouwen, bio-based circulair, waar we ook heel veel waterstof voor nodig hebben. En ook de CO2-afvang. Ja, dan zul je inderdaad zien dat we die infrastructuur keihard nodig hebben. En ook bepalend gaat zijn in de tijd zijn van alle projecten die daaraan vasthangen.
Ja, we hebben het nu eigenlijk ook al een klein beetje over de doorkijk naar de tijdslijn misschien, Joost. Is het goed? Je hebt een aantal slides meegenomen. Ja. Dat jij ons daar ook even mee doorheen neemt. Ja, misschien inderdaad wel goed om eventjes de fasering van het uitrolplan kort aan te stippen. Dus die plaatjes heb ik inderdaad meegenomen. Nu zie je hier inderdaad fase 1. Je ziet eigenlijk dat we de oude fase 1 geknipt hebben in twee fasen. Omdat Rotterdam toch echt wel significant veel eerder klaar is. Fase 1 bevat dus inderdaad alleen de leiding in het industriecluster in Rotterdam. Die in 2026 uiterlijk ook in bedrijf gaat. Die zijn we op dit moment aan het aanleggen. Dus we hebben op dit moment ruim 2/3 van de pijp al in de grond liggen. We zien hem achter ons de grond ingaan. Ja, we zien inderdaad, we hebben wat sfeerbeelden van de aanleg. Wat toch altijd wel erg gaaf is om te zien. Dus dat gaat eigenlijk heel erg goed. Als we dan naar fase 2 kijken, dan zijn dat de industrieclusters aan de kust. Daar zijn we ook bezig op dit moment zelfs al met detail engineering en met het verkrijgen natuurlijk van de vergunningen. Dus daar zijn we ver gevorderd om in Noord-Nederland, Noordzeekanaalgebied en in Zuidwest-Nederland, in Zeeland, om daar de netwerken in de industrieclusters te ontwikkelen. Dat hebben we eerder al gecommuniceerd, ook in het kader van de OWE-tender die op dat moment liep. En nu nog in de afwikkelfase zit, zeg maar. Dat die clusters allemaal uiterlijk in 2030 klaar kunnen zijn. Dus dat is de tweede fase van de uitrol van het netwerk. En als we dan gaan kijken naar die derde fase, en dat is denk ik wel een cruciale fase, ook voor de ontwikkeling van de waterstofmarkt toch heel belangrijk, is dat die netwerken in die clusters, dat is de eerste stap. Maar uiteindelijk is de verbinding tussen die clusters is cruciaal. En hier zie je inderdaad dat we onder andere de Delta-Rijncorridor dus hier aanleggen. Maar dat we ook van noord naar zuid, dus van Noord-Nederland naar het zuiden uiteindelijk een leiding ombouwen. Dat we in deze fase ook Limburg / Gemmelot aansluiten. En dat we de verbindingen realiseren tussen het Noordzeekanaalgebied en Rotterdam. En tussen Rotterdam en het Zeelandse. En hier zie je natuurlijk ook dat er uiteindelijk weer een aantal grensverbindingen gerealiseerd worden. En dan gaan we uiteindelijk nog even naar een laatste plaat. En dat is dan een vierde fase. Daar zitten vooral leidingdelen in die we gebruiken om het netwerk verder te versterken, redundantie aan te brengen of om de capaciteit verder te vergroten. En daar hebben we bewust geen jaartal op geplakt. Omdat we gewoon niet weten hoe de markt zich exact zal ontwikkelen. Wanneer hebben we die aanvullende capaciteiten dan ook echt nodig? Wanneer moeten we dat netwerk inderdaad gaan verstevigen en gaan uitbreiden? Joost, bij fase 3, die fase waarin de kustclusters met elkaar verbonden worden, dat noem jij een cruciale fase. Herkennen jullie dat, Marcel, vanuit de markt? Die fase cruciaal is? Nou ja, volgens mij is cruciaal voor de markt uiteindelijk dat je het product, de waterstof op de plekken waar je het maakt, ook uiteindelijk bij de klanten kan krijgen. En dan zie je dat de klanten voornamelijk zitten in de grote industriële clusters. En het andere punt, en dat staat ook op de plaatjes die zojuist getoond zijn, is de opslag. Want ook de opslag is natuurlijk een cruciaal onderdeel om te zorgen dat je uiteindelijk ook een bepaalde kwaliteit en met name stabiliteit aan levering aan je klanten kan leveren. Dus het zorgen van met name het verbinden van de Nederlandse clusters is cruciaal om te zorgen dat de plekken waar de wind aan land komt en we de conversie kunnen doen richting de waterstof, we uiteindelijk ook die waterstof via deze infrastructuur bij de klanten in de verschillende clusters in Nederland kunnen krijgen. Dus ja, dat is voor ons de meest essentiële fase. Ja. Ik zie dat er ondertussen een vraag binnen is gekomen via de chat. En die lijkt mij voor jou, Joost. Wanneer is tracé 4, dat is het tracé Zuidwest-Nederland, als ik me niet vergis, verbonden aan havengebied Rotterdam? Ja, dat is inderdaad een hele goede vraag. Want je ziet dat we voor de verbinding tussen Rotterdam en het Zeelandse, dat we daar dus die Delta-Rijncorridor voor nodig hebben. We hebben natuurlijk ook gekeken van, zijn daar alternatieve
mogelijkheden ook. Maar we moeten daar het Hollands Diep kruisen. Voor de mensen die inderdaad de topografie in dat deel van het land scherp voor de bril hebben. En dat Hollands Diep kruisen is gewoon is een uitdaging. Ja. Dus het moment waarop Rotterdam en Zeeland is verbonden, is het moment dat ook de Delta-Rijn-corridor klaar is. Ja, en misschien is het ook goed om te noemen, dat hebben we nu nog niet gedaan, maar in het document dat geconsulteerd wordt, staat ook in de bijlage een detailplanning van alle tracés. Ja. Daar komen we zo nog wel wat nader over te spreken hoe die is weergegeven, maar daarin kunnen de data voor alle tracés ook worden opgezet. Ik hoop inderdaad dat we daar een enorme stap ook maken in transparantie, zodat iedereen inderdaad gewoon op deeltracé-niveau ook kan zien van wat is de planning eigenlijk van dat stukje van het netwerk. Ja. Nou, laten we daar zo nog verder op terugkomen. Ik zie dat er nog een vraag is binnengekomen en die luidt: zit er nog een verschil in de tijdslijn voor Rotterdam voor verbinding Noord-Zuid versus de verbinding Oost-West? Het is een wat cryptische vraag. Ik zal hem nog een keer voorlezen. Ik zie jou denken. Ik zit inderdaad. Zit er nog een verschil in de tijdslijn voor Rotterdam voor de verbinding Noord-Zuid versus de verbinding Oost-West? Ja, volgens mij geldt hiervoor uiteindelijk dat ook alle antwoorden voor alle realisatiedata voor de tracés in het bijlage van het uitrolplan terecht. Nou, volgens mij, want dit is misschien wel een van de punten waar we nadrukkelijk naar kijken. Omdat op dit moment, zoals wij de planning begrijpen, zie je dat op het moment dat Rotterdam en de Delta-Rijn-corridor aangesloten wordt, is ook het moment dat de verbinding naar het Noordzeekanaalgebied gaat. Of naar het zuiden. Dus je ziet dat we, en dat is eigenlijk best een bizarre situatie, dat we in Nederland eerst een aantal clusters met het buitenland gaan aansluiten, voordat we de clusters in Nederland gaan aansluiten. En dat is toch wel een oproep die ik ook zou willen doen. Laten we toch wel met elkaar kijken hoe we in ieder geval de verbinding binnen de Nederlandse clusters. Fijn dat de planning er nu is. Tegelijkertijd, we moeten ook binnen deze planning wel kijken wat we kunnen doen om met name die verbinding tussen de Nederlandse clusters en de opslag te versnellen. Ja, en misschien kan ik daar nog op aanvullen. We hebben natuurlijk ook met zeer veel belangstelling naar juist dit element gekeken. De verbinding Amsterdam-Rotterdam. Zou toch eerder tot stand moeten kunnen komen dan de hele verbinding van de Delta-Rijn-corridor. En daarom zijn wij blij dat er in het uitrolplan wel een alternatief tracé onderzocht wordt. Waarin ook gekeken wordt van wat betekent het als je de verbinding Amsterdam-Rotterdam loskoppelt van de DRC. Daar wordt in ieder geval een onderzoek naar gedaan. En wij denken dat dat heel goed is om dat in ieder geval te onderzoeken en mee te nemen in de verdere uitrol. Ja, want dat is dan heel specifiek inderdaad wat wij dan in het uitrolplan als deeltracé 17 hebben bestempeld. Dat is een heel een heel klein bochtje van 10 tot 18 kilometer die we extra hebben toegevoegd. En die we ook heel expliciet consulteren in de markt. Van dat is eigenlijk een soort van alternatieve manier om zonder gebruikmaking van de DRC Amsterdam en Rotterdam te kunnen verbinden. Nou ja, dat is dus wel gelukt voor de verbinding Amsterdam-Rotterdam. Zo'n alternatief bochtje hebben we helaas dus niet voor de verbinding Rotterdam en Zeeland. Ingrid, je noemde net ook al de DRC eigenlijk als en de besluitvorming daarover als een van de redenen voor die actualisatie van het uitrolplan en het doorschuiven van sommige opleverdata. Joost, verklaart die DRC-besluitvorming nou eigenlijk alle nieuwe data en vertragingen? Nee, want wat ik zei, we hebben natuurlijk eerder een aangepast uitrolplan vorig jaar ook ingediend. En toen hebben we eigenlijk ook al gecommuniceerd naar de markt dat we eigenlijk 2 hoofdredenen zien waarom we ook vertraging zien op andere tracés. En dat heeft enerzijds te maken met de doorlooptijd van de projectprocedures die we nodig hebben om enerzijds de werkzaamheden vergund te krijgen, maar anderzijds ook de operationele fase van het waterstoftransport vergund te krijgen. En de tweede reden die we zien is eigenlijk gewoon de niet onbeperkte capaciteit van eigenlijk alle partijen met wie wij samenwerken. Dus met ingenieursbureaus, met aannemers, maar ook met de relevante overheidsinstanties. Maar ook GasUnie zelf. Uiteindelijk zien we dat we gewoon
het resource tekort, zeg maar, af en toe ook een uitdaging vormt. En eigenlijk zijn dat de 2 hoofdredenen waardoor we hebben gezien dat even los van die hele Delta-Rijn-corridor, dat de planning die we initieel hebben gecommuniceerd, dat die niet meer haalbaar was. Eigenlijk de krapte op de arbeidsmarkt en ook de doorlooptijden van de projectprocedures die langer zijn dan verwacht. Is dat herkenbaar voor jullie, Ingrid? Ja, ik denk dat er natuurlijk dat er meerdere oorzaken zijn voor een vertraging. DSE was een hele belangrijke, maar procedures zijn natuurlijk ook altijd een heel belangrijk issue. Dus herkenbaar. En toch ook zorgelijk. Hè? Ik bedoel, we mogen niet vergeten dat we met dit uitrolplan echt naar een vertraging kijken van toch minimaal 2 jaar. Dus alle projecten, alle waterstofprojecten in de clusters, die gaan ook naar achteren. Dit heeft ook zijn consequenties op de clusterenergiestrategieën, waar alle bedrijven hun transitiepaden hebben neergelegd. En die zullen nader bekeken moeten worden. Want alle ontwikkelingen rond waterstof, die dreigen nu toch wel enkele jaren naar achteren te gaan. Dus dit heeft wel behoorlijke consequenties. Ik denk dat we dus ook nog wel wat verder over te spreken komen wat de WARC nodig heeft om zich verder te gaan ontwikkelen buiten ook de infrastructuur waar nu dan die duidelijkheid over ontstaat. Die lange doorlooptijden ook van die procedures. Zijn er nou ook mogelijkheden om die nog verder te versnellen, Joost? Daar zijn we natuurlijk ook met de overheid wel naar aan het kijken en met de betrokken projectteams ook naar aan het kijken. Of we daar nog mogelijkheden zien om te versnellen. We zijn ook wel aan het kijken wat kunnen we eventueel leren van hoe vergunningsprocedures in het buitenland lopen. Ik denk wat heel belangrijk is dat we vooral echt als dirigenten van zo'n proces echt zorgen dat we heel strak op de planning en op het kritieke pad blijven sturen. Ik denk dat dat echt heel belangrijk is in die procedure. Maar ik denk, laten we vooral ook leren van andere Europese landen waar we zien dat ze misschien soms dingen anders doen. Mag ik daar misschien even op inhaken? Want volgens mij is dat punt van het buitenland een heel relevant punt. Hè? Als we kijken naar bijvoorbeeld Duitsland. Hè? Duitsland heeft ook aangegeven een waterstofnetwerk aan te willen leggen. En natuurlijk ook aan te sluiten op het netwerk wat wij hier in Nederland aan het ontwikkelen zijn. Nou, daar zitten ze op een tijdslijn. En of ze dat helemaal gaan halen, dat moeten we nog maar zien. Maar in ieder geval, wat er is aangekondigd, is dat 2028 klaar zou moeten zijn. En in de basis zijn ze later begonnen dan wij in Nederland. En tegelijkertijd zeggen ze ook in 2028 klaar te zijn. Dus of ze doen dingen fundamenteel anders dan wij ze hier doen. En moeten we inderdaad leren om te kijken hoe wij ook die lessen bij ons kunnen incorporeren. Of we gaan ook daar zien dat die tijdslijn naar achteren gaat op het moment dat zij ook richting de daadwerkelijke realisatie gaan. Waarschijnlijk is de combinatie van beide, denk ik. Maar het zou in ieder geval goed zijn om in ieder geval naar de ons omliggende landen te kijken. Om niet alleen een aansluiting te maken dat ook de techniek daadwerkelijk op elkaar aansluit. Hè? Dus de drukken en de kwaliteit van de waterstof die er doorheen gaat. Maar uiteindelijk ook echt kijken naar de procedures en de tijdslijnen die daarmee gepaard gaan. Ja, Joost, hebben jullie daar al naar gekeken? Natuurlijk kijken we ook, omdat GasUnie natuurlijk ook onderdeel is van de groep TSO's die het Duitse kernnet ontwikkelen. Dus we hebben daar natuurlijk ook contacten met de Duitsers. Ik denk dat wel belangrijk is om ook nog aan te stippen, is dat wij hebben nu de stap gemaakt om uiteindelijk bandbreedtes te communiceren. En zogenaamde probabilistische planningen te communiceren. Nou, dat klinkt heel ingewikkeld. Probabilistische planningen. Dat is echt een verschrikkelijk woord. Maar wat je ziet, wat we in het verleden hebben gedaan, is dat we jaartallen hebben gecommuniceerd. Dat waren zogenaamde deterministische planningen. Dus als je alle activiteiten netjes achter elkaar zet, dan rolt daar uiteindelijk een soort van kritieke pad uit. En dan komt daar een soort van eerst mogelijke datum dat je in bedrijf kunt zijn, komt daar dan uit. Soms noem ik dat ook wel eens een beetje, dat is de happy flow. Dus als alles goed gaat, kom je op die datum uit. Maar de vraag is, hoe realistisch is dat? Want iedereen die in projecten werkt, die weet vaak dat er gebeurt altijd iets in projecten waardoor er iets anders loopt dan het plan wat je had. En wat we dus nu hebben gedaan, is dat we hebben gezegd, die projecten die wij uitvoeren, daar zien wij risico's.
En op het moment dat die risico's optreden, dan hebben die ook een effect op de planning. En wij hebben uiteindelijk gemeend risicoopslagen in die planningen mee te moeten nemen. Doordat we nu ook kunnen zeggen dat een bepaald jaartal een bepaalde betrouwbaarheid heeft. En daarom communiceren we nu in het uitrolplan een zogenaamde P50 jaartal met kwartaal en een zogenaamde P90. En P50 wil eigenlijk zeggen dat, dat er een kans van 50% is dat we ook daadwerkelijk dan in bedrijf kunnen. En P90 wil ook zeggen dat we dus met 90% kans ook inderdaad die datum kunnen halen. Meer inzicht in de risico's en de risicoopslagen. Is dat iets wat jullie ook prettig vinden, Ingrid? Ja, ik vind dat een heel belangrijk en heel goed dat dat in dit uitrolplan helder wordt. Want dat geeft duidelijkheid. Niet altijd tot genoegen, omdat het ook inzicht geeft in de vertraging. Maar ik denk dat het heel belangrijk is om de risico's juist in die planning mee te nemen. En dat geeft dus partijen ook de mogelijkheid om hun transitiepaden, hun planningen daar ook op af te stemmen. En ik denk dat dit een duidelijk en realistisch beeld geeft. Marcel? Nee, helemaal eens. Volgens mij is iedereen in de industrie is ook gewend om op zo'n manier te denken. Als je binnen een industrie een project ontwikkelt, dan kijk je niet alleen naar je kostenramingen op zo'nzelfde manier, maar dan kijk je ook naar uiteindelijk de planning op dezelfde manier. Dus dit is voor ons een hele herkenbare manier om naar een project te kijken en daarmee ook een bepaalde kwaliteits- en betrouwbaarheidsfactor te hangen aan een getal, een kostenplaatje of een planning. Want Joost, je noemde eigenlijk zijn er risico's in beeld gebracht die zijn meegewogen bij het vaststellen van die bandbreedtes. Over wat voor soort type risico's hebben we het dan? Nou, wat voor risico's we het dan bijvoorbeeld over hebben die we hebben meegewogen zijn bijvoorbeeld procedures bij de Raad van State tot een jaar. We hebben risico's meegenomen op het gebied van ruimte die we krijgen voor stikstofemissie en maatregelen, zeg maar, die we daarin moeten treffen. Want dat is een grote uitdaging in Nederland. Ruimte voor stikstofemissie tijdens de aanleg en ombouw van de leidingen. We hebben risico's meegenomen dat we op enig moment betredingsbeperkingen van land hebben. Vanwege bijvoorbeeld broedseizoenen of andere natuurbeschermingsmaatregelen. Dus je ziet eigenlijk dat het allerlei zaken zijn die kunnen optreden. Die er dus uiteindelijk voor zorgen dat zo'n project vertraagt. Ik denk wel dat het belangrijk is dat we zeggen, daar leggen we ons natuurlijk niet bij neer. Wij doen er alles aan om ons risicomanagement zodanig in te richten dat we proberen te voorkomen dat die risico's optreden. En dat we dus liefst zelfs eerder klaar zijn. Maar dan moeten we wel met z'n allen die risico's managen. Wij managen de risico's. Maar we zijn daar nu ook transparant over naar de markt. Dat die kunnen zien van, goh, wat voor risico's zijn er nou meegewogen? En hoe kunnen we er eventueel zelfs met een grotere groep voor zorgen dat die risico's niet optreden? Ja, en als je transparant bent over de risico's die je meeneemt, dan is het misschien ook goed om transparant te zijn over de risico's die dan niet zijn meegenomen daarin. Ja. Kan je daar ook iets over vertellen? Nou, uiteindelijk hebben we dat beperkt tot 2 hele grote risico's. Hè. Ik had het net al over dat we toch Raad van State procedures tot een jaar hebben meegenomen. Maar als ze echt langer gaan duren dan een jaar, die orde grootte hebben we niet meegenomen. Dus dat is denk ik wel belangrijk om dat te vermelden. Dus echt de procedures die een project langer dan een jaar ophouden, die zitten niet in die opslagen die we hebben gebruikt. Nou ja, en daarnaast hebben we het in risicomanagement vaak over zogenaamde zwarte zwanen. Dus dat zijn uiteindelijk zaken die een hele kleine kans van optreden hebben, maar wel enorm grote impact kunnen hebben. Dan zeg ik even tegen de kijkers thuis dat iedereen ondertussen nog steeds vragen kan blijven stellen via de chat. Ik zie dat er ook al een hoop binnenkomen. Dus ik stel voor dat we er nu ook een aantal even pakken vanuit de chat. En de eerste is, wanneer wordt er een besluit genomen over het te beginnen aan tracé 17? Mijns-Herenland, Roon, Pernis. Nou, wij consulteren dit bochtje, zeg ik dan maar even oneerbiedig, heel expliciet in dit uitrolplan. Dus wij zijn ook echt benieuwd van, goh, is er inderdaad behoefte aan zo'n backup stukje netwerk om de verbinding tussen Amsterdam en Rotterdam onafhankelijker nog te maken van de DRC.
Wij zijn heel benieuwd wat voor reacties daar vanuit de markt ook op gaan komen. En we zullen uiteindelijk in het definitieve uitroepplan hem dus wel of niet meenemen. De consultatie loopt tot en met 31 januari van het volgende jaar, dus van 2025. En daarna zullen we de commentaren verwerken en het uitroepplan uiteindelijk aanbieden, ook voor vaststelling. Dus dat zal ergens ik hoop toch ergens in het eerste kwartaal ook van volgend jaar. Dus in die zin op korte termijn al meer duidelijkheid. Ja, dan moet daar wel zeker duidelijkheid over zijn. Ja, dan hebben we hier ook nog een vragensteller die het misschien niet helemaal eens is met jou, Marcel. Want die zegt, koppelen Rotterdam en Amsterdam is natuurlijk belangrijk. Maar moeten we niet juist proberen om de verbinding met in ieder geval België en de achterlanden in het buitenland te versnellen? Ja, het is voor mij ook niet de oproep om te zorgen of om te zeggen dat we niet de verbinding met Duitsland of niet de verbinding met België moeten leggen. Maar we hebben in Nederland ook een aantal clusters die zitten te springen uiteindelijk om die waterstof. Hè. Die waterstof moet uiteindelijk vanuit de Noordzee komen, opgewekt door onze eigen windenergie en dan uiteindelijk de conversie, een deel import, een deel blauwe waterstof. Maar uiteindelijk moeten we dat gebruiken om onze bestaande industrie te verduurzamen. Dus in de clusters in Nederland hebben we de opslag nodig om dat uiteindelijk ook op een betrouwbare manier aan onze klanten te leveren. En hebben we uiteindelijk de verbinding nodig ook naar het buitenland. Maar we willen in Nederland ook die verduurzaming realiseren en die nieuwe kansen hier pakken van die waterstofeconomie. En je ziet het buitenland, in dit geval Duitsland en België, daar heel actief op acteren. Nou, kijk even naar de ontwikkeling van het netwerk in Duitsland en de tijdslijnen die daar aan vast liggen. Ja, ik vind ook dat wij in Nederland maximaal moeten versnellen om in ieder geval de Nederlandse clusters op elkaar aan te sluiten en daarmee ook de opslag. Daarmee zeg ik niet dat we dat andere niet moeten doen, maar ik zou ook echt de prioriteit daar willen hebben. Want wat hebben ze in Duitsland verder voor aanvullend beleid dan gericht op de verduurzaming van de industrie dat we in Nederland niet hebben? Nou, zonder al te technisch te worden, maar je hebt een aantal regelingen die ervoor zorgen dat waterstof bij klanten waarde gaat krijgen. Bijvoorbeeld in raffinaderijen. In Nederland wordt ook iets vergelijkbaars geïmplementeerd. We wachten nu in Nederland op de implementatie van de RED III. Dat is uiteindelijk een verplichtingensysteem op de industrie. En dat is niet alleen in Nederland wachten we daarop, maar de rest van Europa moet dat ook implementeren. Dat gaat er uiteindelijk om dat waterstof ook op een goede manier ingezet kan worden bij de klanten. Een andere belangrijke factor is dat er een aantal staalproducenten in Duitsland afspraken gemaakt hebben met de overheid, die er uiteindelijk voor zorgen dat ook groene waterstof wordt ingezet bij die grote verbruikers, waarmee je uiteindelijk vraag creëert. En uiteindelijk infrastructuur superbelangrijk, maar uiteindelijk hebben we ook de opwek nodig, de invoeding van de waterstof. En we hebben de klant aan de andere kant nodig die ook bereid is om die waterstof af te nemen tegen een acceptabele prijs. Ingrid? Nou, ik ben het hier zeer mee eens. Hè. We moeten ervoor zorgen. Het is natuurlijk en. Ja, we moeten de verbinding met het achterland organiseren. Maar tegelijkertijd denk ik dat we ook eerst naar onze eigen industrie moeten gaan kijken. Eerst naar de bestaande industrie verduurzamen, maar ook zeker die nieuwe kansen ontwikkelen. Er zijn heel veel kansen, er liggen heel veel kansen. En die liggen er ook in de industrieclusters in Nederland. En het zou zonde zijn als we eerst zorgen dat in Duitsland die nieuwe kansen ontwikkeld kunnen worden. En dan pas in Nederland. Dus vandaar maar toch eerst ook gewoon zorgen dat de Nederlandse industrie kan verduurzamen. Alle randvoorwaarden op orde om die hele keten van de grond te trekken en de industrie in Nederland te verduurzamen. Ik ga weer even terug naar een vraag uit het publiek. Joost, het lijkt me weer een voor jou. Ja, dat is ook niet verrassend. Waarom wordt niet het hele DRC-tracé al vanaf Boxtel gebruikt voor H2 in plaats van alleen voor CO2? Zou gelijktijdige aanleg geen versnelling betekenen? Waarom wordt niet het hele DRC-tracé al vanaf Boxtel gebruikt voor H2 in plaats van alleen voor CO2? Zou gelijktijdige aanleg geen versnelling betekenen? Nou, misschien eerst even ook op dat laatste stuk inzoomen. Er is natuurlijk eerder al in het DRC-consortium gekeken naar... is het überhaupt technisch en praktisch wel mogelijk om dat gelijktijdig aan te leggen? Nou, dat is al een enorme technische uitdaging. Dus daar is niet heel veel mogelijk. Wat je wel ziet is dat de verschillende modaliteiten in de DRC... uiteindelijk ook
andere behoeften hebben. En voor waterstof hebben wij denk ik een enorm voordeel. Is dat we eigenlijk maar een heel klein stukje nieuwbouw nodig hebben. Dus inderdaad tot en met Boxtel. En daarna kunnen we eigenlijk alles ombouwen. En voor CO2, die heeft andere behoeften daarin. En de andere modaliteiten hebben ook andere behoeften daarin. We moeten een veel groter stuk nieuw aanleggen. Helder. Dan een vraag. Ik denk dat die al deels voorbij is gekomen in de faseplaten. Maar ik stel hem, omdat die belangrijk is, toch nog maar even expliciet. Wanneer is er een verbinding tussen Rotterdam en de storage in Zuidwending? Ja, dat zit uiteindelijk in die derde fase. Waarin we eigenlijk de verbindingen tussen de clusters maken. Dus om vanaf Rotterdam bij de opslag te komen heb je dus en de DRC nodig om van west naar oost te komen. En heb je uiteindelijk het ombouwtracé om Ravenstein-Boxtel. Ja, de topografische kennis wordt getest. Maar goed, dat is dus eigenlijk het tracé om van noord naar zuid te komen. Dat is een ombouwroute. En als je die 2 routes hebt, dan kun je inderdaad vanuit Rotterdam bij de opslag komen. En die zitten in fase 3. Nou ja, in het uitrolplan kun je in detail ook zien wat de geplande opleverdata zijn van die tracés die daarvoor nodig zijn. En dan de vraag of wij prioriteit geven aan de grensovergangen in het noorden boven de DRC. Nee. Nee, we prioriteren. Nou ja, kijk, de fasering geeft natuurlijk wel aan dat je begint eerst met fase 1 en dan met fase 2 en daarna komt fase 3. Dus daar zit wel een volgorde in. Maar verder is het niet zo dat we daarin inderdaad prioriteren. Nog weer verder. Die volgorde is geen prioritering, maar meer een gevolg van de snelst haalbare tijdlijn. Ja, want uiteindelijk zie je dat de eerste grensverbindingen met Duitsland, die zitten inderdaad in het netwerk wat we in het industriecluster Noord-Nederland aanleggen. En datzelfde geldt eigenlijk ook voor de eerste grensverbindingen met België. Ja, die zijn onderdeel van het netwerk in het industriecluster in Zuidwest-Nederland. Marcel? Ja, misschien even daar ook op reageren. Want kijk, de gevolgen voor de markt, laten we het daar even over hebben. Dan ga je inderdaad zien dat met deze planning in het achterhoofd projecten ook aangepast gaan worden op deze plan. Dus het krijgen van duidelijkheid is daarin essentieel. Maar we hebben dit jaar bijvoorbeeld een OWE-subsidie is uitgeschreven door de Nederlandse overheid. 1 miljard beschikbaar gesteld voor uiteindelijk de opschaling voor waterstofproductie in Nederland. Daar is voor 3 miljard op ingeschreven. Dus het laat zien dat de markt heel graag uiteindelijk nog steeds die projecten wil. Voor volgend jaar staat er op dit moment nog steeds 2,5 miljard in de begroting om uiteindelijk diezelfde opschalingsregeling ook vorm te geven. Juist om ook die versnelling te krijgen in die opwek van die waterstof. Maar uiteindelijk zul je wel zien dat die projecten die daarop ingeschreven zijn, uiteindelijk die waterstof ook bij hun klant moet krijgen. En uiteindelijk dus ook aangepast zal gaan worden op de beschikbaarheid van die infrastructuur. Dus we moeten heel goed kijken naar de hele aansluiting van alles in de keten. Waar de infrastructuur een cruciaal onderdeel is. Maar hetzelfde geldt voor de hele opwek van de waterstof. En geldt ook voor uiteindelijk de vraag van de waterstof bij de klanten. Dan een vraag eigenlijk over de markt. Wordt er ook gedacht aan mobiliteit? Dus bijvoorbeeld trucks als klant en exit point. En wat je ziet is dat we in onze opdracht vooral de focus hebben op de industrie. Om de industrie te helpen verduurzamen. Dus uiteindelijk zijn wij daar primair mee bezig. Maar partijen kunnen zich allemaal uiteindelijk bij ons melden als zij een aansluiting wensen op het netwerk. Want dat was ook nog een vraag die ik voorbij zag komen. Betekent nou dit uitrolplan eigenlijk dat iedereen op dat moment ook toegang heeft tot die waterstofinfrastructuur? Nee, dat is inderdaad wel een goede vraag. Want we leggen dan even de snelwegen aan. Maar vanaf de snelweg moet je vaak nog wel een stukje rijden tot je bij je voordeur bent. En dat werkt natuurlijk met zo'n netwerk idem. Dus wij moeten uiteindelijk ervoor zorgen dat er ook daadwerkelijk een afrit komt en dat er een stuk pijplijn naar de voordeur wordt gelegd. En daarvoor is het voor ons heel belangrijk dat partijen zich vooral bij ons melden als zij een aansluiting wensen op het netwerk.
Zodat we ook met hen afspraken kunnen maken over het starten van de studiewerkzaamheden die noodzakelijk zijn voor het studeren op de aansluiting die we voor ze moeten gaan realiseren. En ja, Ingrid? Ja, nou, ik denk dat daarin ook de doorontwikkeling van de distributienetten natuurlijk ook cruciaal zijn. En de wetregelgeving daaromtrent is er nog niet. Daar moet snel duidelijkheid komen, want daarmee kom je natuurlijk in de haarvaten terecht. En daarmee heb je natuurlijk ook veel meer mogelijke afzet en vraag naar waterstof. Dus de ontwikkeling en de aansluiting van de distributienetten op deze cruciale backbone is natuurlijk ook heel belangrijk. Ja, want dat is ook een vraag die ik ook binnen zie komen. Hoe verhoudt de planning van het waterstofnetwerk zich nou eigenlijk tot de cluster 6 planning? En de regionale ontsluiting. Ja, ook cluster 6 bedrijven roepen wij vooral op om zich ook te melden indien zij een aansluiting wensen. En ik onderschrijf trouwens wel wat Ingrid ook zegt. Hè. Ik bedoel, dat marktordeningsvraagstuk hangt natuurlijk ook nog boven de markt. Want ga je overal met stukken snelweg en N-wegen naartoe? Of heb je inderdaad ook nog ander soort wegen nodig om uiteindelijk bij ook kleinere afnemers te komen? En hoe ziet uiteindelijk die marktordening er dan uit? Marcel, ik zie jou knikken. Ja, nee, ik ben het helemaal eens. Kijk, dit is inderdaad de hoofdsnelwegstructuur. En uiteindelijk om het bij cluster 6, de bedrijven die ook de waterstof nodig hebben om te verduurzamen of uiteindelijk ook daar de nieuwe economische kansen te pakken. Dat betekent dat we de aansluiting moeten gaan realiseren met distributienetwerken richting uiteindelijk die klanten. En daar ligt ook de koppeling richting voor een stukje mobiliteit. En laten we het mobiliteitsstuk zeker niet vergeten. En op de plekken waar we de waterstof maken, ook daar zorgen dat we het liefst zoveel mogelijk de waterstof gebruiken. Dus het is niet voor niks dat de grote elektrolyseprojecten in Nederland zich juist bevinden in de clusters die zich ook aan de kust bevinden. Want dat betekent dat we daarvoor geen infrastructuur hoeven te gebruiken en het juist ook lokaal kunnen gebruiken. Ook richting die mobiliteit. Ik heb nog een paar wat meer technische vragen ook binnengekregen. Dus kijk ik weer naar jou, Joost. Maar Marcel en Ingrid, jullie hebben er wellicht ook een mening over. Dus spring in. Houden jullie qua dimensionering van het netwerk ook rekening met toekomstige groei? Zeg maar? Zijn we toekomstbestendig? Ja, we hebben de opdracht gekregen om initieel een netwerk van 10 gigawatt aan te leggen. Je zult ook zien, doordat we heel veel leidingen ombouwen, dat de diameters vaak ook echt wel groter zijn dan dat. Daar kunnen we echt wel een tijd mee vooruit. Wat we wel ieder half jaar doen is op basis van onze eigen database met marktinformatie. Dat we ieder half jaar ook een toets doen van zijn eigenlijk de diameters die we aanleggen in voldoende mate robuust en toekomstbestendig. Op een gegeven moment kom je natuurlijk wel op een punt dat je je scope ook moet bevriezen. En dat je ook niet meer terug kunt zonder daar weer opnieuw vertraging op te lopen. Dus op een gegeven moment komen we zeker voor de projecten waar we nu al heel ver zijn in de engineering. Daar ga je eigenlijk op dit moment zonder vertraging geen diameterwijzigingen meer willen hebben. Dus op een gegeven moment is het ook wat het is. En mocht de markt op een gegeven moment in dat deel van het land ook een enorme vlucht nemen, nou ja, dan is er altijd de mogelijkheid om er nog weer een tweede leiding bij te leggen. Of om te bouwen. Om het netwerk verder te versterken. Om het netwerk verder te versterken, ja. Maar voor de eerste jaren kunnen we inderdaad zeker een aardige slag maken met dit netwerk wat we nu aanleggen. Ja, ik neem aan dat jij dat ook herkent, Marcel. Dat de capaciteit van het netwerk in eerste instantie voldoende zal zijn. Nou, ik denk zeker. En laten we vooral ook niet te klein beginnen, zou ik willen zeggen. Want we hebben de tijdslijnen gehoord om het uiteindelijk aan te gaan leggen. Dus laten we alsjeblieft ook zorgen dat we het inderdaad zo toekomstbestendig mogelijk gaan aanleggen. Waarin we het inderdaad beschikbaar maken voor de grote elektrolyseprojecten die wij in Nederland durven of willen realiseren. De importmogelijkheden die we uiteindelijk hier ook nodig hebben om onze industrie te verduurzamen. En die rol richting het achterland, dus richting België en Duitsland te kunnen invullen. Dus ja, de potentie is enorm. Laten we niet te klein beginnen. En volgens mij is dat ook de boodschap die we hier krijgen. En ik denk dat dat alleen maar goed is. Ja, en je noemt die verbinding met Duitsland en België. Hebben we het natuurlijk al vaker over gehad. En er is ook een vraag over de specificaties voor de kwaliteit van waterstof. Of die al officieel zijn vastgelegd.
En hoe zich dat verhoudt tot de specificaties voor waterstof in ons omringende landen. Ja, daar hebben we de vorige webinar daar natuurlijk ook wel kort wat over gezegd. Dus dat wij hebben uiteindelijk streven we er binnen Nederland in samenwerking met Europese collega-TSO's naar toch die hogere zuiverheidsgraad van waterstof. Dus de 99,5% zuiverheid. Echter is het natuurlijk wel heel belangrijk dat wij als Nederland met een keuze voor die hogere zuiverheid geen eiland worden in Noordwest-Europa of in Europa in de brede zin. Dus je ziet uiteindelijk dat die harmonisatie in Europa is wel ontzettend belangrijk. En dat is een traject wat orde grootte nog wel 3 jaar in beslag kan nemen. Dus dat duurt best wel lang, zo'n traject, om er uiteindelijk voor te zorgen dat we in Europa harmoniseren en standaardiseren op die kwaliteit. Want het wordt natuurlijk één groot verbonden netwerk. We hebben samen met de overheid natuurlijk geprobeerd de markt daar wel iets meer helderheid in te verschaffen. Maar we moeten nog steeds afwachten op dat Europese traject. Een vraag die ook nog binnen is gekomen is: kan extra vraag die zich ontwikkelt naar transportcapaciteit nog invloed hebben op de versnelling van bepaalde tracés? Nee. En waarom niet? Wij werken eigenlijk, al onze projectteams zijn aan het werk om zo snel mogelijk het netwerk wat we nu hebben uitgetekend, om dat te realiseren. Op het moment dat daar extra vraag bij komt, gaat het niet per se sneller. Dus je moet ook op een gegeven moment kijken van, kan ik dat nog accommoderen? Wat denk ik wel belangrijk is dat we uiteindelijk vooral een netwerk willen hebben wat ook gebruikt wordt. En ik denk dat het daarvoor wel heel belangrijk is dat er op het moment dat er partijen zijn die zeggen van, ik wil aangesloten worden en ik wil het ook vanaf een bepaalde datum gebruiken. Zicht op gebruik is denk ik wel heel belangrijk. Ik zie jou knikken, Marcel. Ja, volgens mij zit een cruciaal onderdeel. En dit is ook een onderdeel waar het op dit moment in Nederland nog niet goed gaat. Hè. Laat ik daar ook heel duidelijk over zijn. Als je ziet dat om uiteindelijk waterstof in Nederland te maken, is je belangrijkste grondstof elektriciteit. En als je dan ziet dat elektriciteit in Nederland 40% duurder is dan in Duitsland, 60% duurder dan in Frankrijk, dan zie je dat uiteindelijk het maken van waterstof op dit moment in Nederland heel onaantrekkelijk is. En dit heeft alles te maken met hoe wij uiteindelijk netkosten doorrekenen aan klanten of een aantal belastingssystemen hebben geïmplementeerd. Nou, dat wordt ook door de overheid wel onderkend. Hè. Er loopt op dit moment ook een onderzoek binnen het ministerie, of eigenlijk over de ministeries heen, om te zorgen, of eigenlijk om met een advies te komen hoe hiermee om te gaan. Maar dit zijn wel essentiële onderdelen. Hier moeten we met elkaar een oplossing voor vinden, om daarmee ook de vraag te creëren die er uiteindelijk voor gaat zorgen dat die pijpleidingen niet leeg blijven staan, maar uiteindelijk ook gevuld worden met waterstof die geproduceerd wordt en uiteindelijk ook bij een klant terecht gaat komen. Ja, want eigenlijk hoor ik je zeggen, tenminste dat denk ik, dat we in Nederland een goede uitgangspositie hebben, maar dat een aantal randvoorwaarden nog niet in place zijn. Of dat er nog een aantal stappen gezet moeten worden om die productie daadwerkelijk van de grond te kunnen gaan trekken. Ik durf wel te zeggen dat we in Nederland hebben we een geweldige positie op het gebied van waterstof. We hebben de Noordzee voor onze deur liggen met de potentie voor de groene elektronen. We hebben uiteindelijk de industriële clusters aan de kust liggen om te zorgen dat we uiteindelijk ook die elektronen om gaan zetten in die moleculen, waar ook een groot gedeelte van het verbruik zit voor uiteindelijk zowel de elektriciteit als ook voor de waterstof. Als je ergens deze waterstofeconomie van de grond zou willen krijgen, dan is het in Nederland. En dat is ook precies de koppositie die we elke keer zeggen te hebben. Nou, dat hadden we met offshore of eigenlijk wind op land in eerste instantie ook. Hè. We hadden bedrijven die hier actief in waren, we hadden de ambitie om hier groot in te worden. Maar uiteindelijk hebben we dat laten lopen omdat we de opschaling hier niet durfden te doen. We deden de pilots, de demo's, maar de opschaling niet. En de landen waar dat uiteindelijk wel is gebeurd, in Denemarken en Duitsland, dat is ook precies de plek waar de bedrijven zijn ontstaan, die het vervolgens in Nederland gaan doen. En ik hoop echt dat we in Nederland niet diezelfde fout maken op het gebied van waterstof, waar we de geweldige startpositie hebben, maar uiteindelijk wel ook naar de opschaling moeten.
Ja, Ingrid, ik kan me voorstellen dat jij dat alleen maar zult beamen. Wat is daar dan voor nodig om die stap te zetten in Nederland? Nou, het is cruciaal dat inderdaad een aantal randvoorwaarden op orde zijn. En Marcel heeft er, denk ik, misschien wel de belangrijkste genoemd. Dat zijn de netwerkkosten. En de daarmee onder meer ook samenhangende elektriciteitsprijs is natuurlijk cruciaal. Dat we daar iets aan doen. Nou, daar wordt heel hard aan gewerkt binnen de ministeries. We hopen in het voorjaar daar ook meer duidelijkheid over te krijgen. Dus dat zou een hele belangrijke stap zijn. Daarnaast zijn er een aantal andere randvoorwaarden. De implementatie van de RED 3, de raffinageroute. Allemaal ontwikkelingen die duidelijkheid moeten creëren voor de markt. En daarmee kunnen we dan die uitgangspositie die we hebben ook realiseren. Nou, zo zijn er nog een heel aantal randvoorwaarden die ik op kan noemen. Maar ik denk dat dit ongeveer de belangrijkste zijn om in ieder geval de eerste stappen te kunnen zetten. En dat is cruciaal. En het is al heel mooi dat hier nu met dit uitrolplan wel de duidelijkheid ligt. En dat is denk ik ook een eerste belangrijke randvoorwaarde die nodig is. Maar het is nog niet genoeg. Er zijn er nog een aantal stappen te zetten. Ja. Ik hoor je ook tarief zeggen en ik zie dat er ook een vraag binnen is gekomen over het tarief. En niet zozeer over de elektriciteitstarieven, maar over de tarieven van het waterstofnetwerk, Joost. Leidt vertraging in realisatie en benutting van het netwerk, dus het komt allemaal wat later op gang de markt, leidt dat tot een impact op de tarieven die door de eerste gebruikers betaald moeten worden van het waterstofnetwerk? Ja, dat is uiteindelijk natuurlijk wel. We hebben nu een periode waarin we het waterstofnetwerk ontwikkelen met een vastgesteld tarief. En er is natuurlijk een periode waarin de regulering ook van start gaat. Ergens op 1 januari 2031 was dat beoogd. En volgens Europese wet en regelgeving uiterlijk op 1 januari 2033. En die tariefsregulering gaat natuurlijk wel heel bepalend zijn bij wat gaat er nou uiteindelijk met dat vaste tarief wat we nu tijdelijk hebben gebeuren op het moment dat we tariefsregulering inderdaad van start laten gaan. En ik denk toch ook wel heel erg bepalend gaat zijn van in welke mate gaat er dan rekening gehouden worden in die tariefsregulering. Ook met het feit dat die markt nog zo in ontwikkeling is. Want uiteindelijk moeten we er natuurlijk voor zorgen dat de waterstofnetwerktarieven natuurlijk niet een tweede hoofdpijndossier gaan worden in Nederland. Marcel? Ja, volgens mij een heel belangrijk punt. Want hier zou ik vooral zeggen, laten we ook kijken naar wat de landen om ons heen doen. Precies op het gebied van elektriciteitsnetwerken, daar zien we, de aansluitkosten daar zien we dat we in Nederland een heel ander systeem hebben gecreëerd dan wat we in Duitsland hebben. Als je in Duitsland een elektrolysefabriek neerzet, dan krijg je voor 20 jaar volledige ontheffing van die kosten. Juist omdat je met een waterstoffabriek een deel van de oplossing kan zijn van het energiesysteem. In Nederland kiezen we daar iets anders voor, waardoor die kosten wel doorgerekend worden. Maar ook hier zou ik aan de waterstofnetwerkkosten heel nadrukkelijk willen kijken. Laten we hier gezamenlijk mee optrekken en hier niet in Nederland onze eigen structuur bouwen, maar dat ook zoveel mogelijk proberen op een gezamenlijke manier te doen. In ieder geval met de landen om ons heen. Ingrid? Nou, heel belangrijk, maar ook heel belangrijk om daar toch wel redelijk snel duidelijkheid over te krijgen. Want aansluitkosten, transportkosten, de onzekerheid daarover is natuurlijk ook een barrière die we met elkaar moeten oplossen. En we moeten zorgen dat niet de first movers de hoogste lasten krijgen. Want daarmee krijgen we inderdaad niet die markt van de grond. Dus cruciaal om ook op toch relatief korte termijn daar duidelijkheid over te krijgen. Ja. We hebben al een hele hoop vragen behandeld. Maar toch nog een laatste oproep aan de kijkers. Als u nog vragen hebt, stel ze in de chat. En dan kunnen we ze hier aan tafel stellen. En de vragen die niet beantwoord zijn, die kunt u daarna ook nog per mail stellen. En dan zullen ze beantwoord gaan worden. Joost, we hebben al een hele tijd gesproken. Je hebt net al wat gezegd over het proces, hoe dat nu verder gaat. Er ligt een document ter consultatie voor aan de markt. Wat zijn de next steps? Nou ja, goed, hij ligt ter consultatie. En ik denk dat we daar ook wel realistische verwachtingen in moeten scheppen. Want we hebben uiteindelijk natuurlijk onze planningen herijkt. We hebben naar risico's gekeken. En we hebben die planningen uiteindelijk in dat document heel transparant gemaakt. Maar we kunnen natuurlijk heel moeilijk dit zijn de snelst mogelijke planningen. Want eigenlijk zijn alle deelprojecten ook zo'n beetje al gestart. In ieder geval met een studiefase of soms al zoveel verder.
Dus uiteindelijk moeten we wel blijven kijken naar zien we nog versnellingsmogelijkheden. Maar ja, die planningsdata zullen niet echt onderdeel van een soort van onderhandeling worden. Dus daar voelen we helaas weinig ruimte om die planning ook echt te gaan aanpassen. En op het moment dat iemand zegt van ja, ik vind dat veel te langzaam gaan. Ja, dat vinden wij natuurlijk zelf ook. Maar als we de oplossing hadden waardoor het sneller kon, dan hadden we dat wel gedaan. Dus ik denk dat we daar wel een hele realistische verwachting in moeten scheppen naar de markt. Maar goed, tot en met de 31ste januari van 2025 kunnen in elk geval alle reacties naar ons toe komen. En wij zullen er ook voor zorgen dat daar ook op gereageerd gaat worden op de input die we vanuit de markt krijgen. En we hopen daarna ook zo snel mogelijk naar een definitieve versie toe te kunnen werken. Die we vervolgens aan de minister kunnen aanbieden, ook voor vaststelling. En wat is de tijdslijn van die vaststelling, verwacht je? Nou, ik sprak net al een verwachting uit. Het zou toch wel mooi zijn als we dat gewoon in kwartaal 1 volgend jaar, dat we dat helemaal afgehecht kunnen hebben, dat proces. Maar daar zitten natuurlijk ook voor ons wat externe afhankelijkheden in. Maar ik denk, die verwachting mag ik toch wel uitspreken. Een mooie verwachting om zo de kerstdagen mee in te gaan. Dan komen we bijna aan het einde van dit webinar. Ik zie ook nog een vraag, is het webinar terug te kijken? En het antwoord daarop is ja, het webinar is terug te kijken. Vanaf volgende week op de HNS-website met Engelse ondertitels. Dus ook voor de mensen die de Nederlandse taal niet machtig zijn, die kunnen dan ook het webinar terugkijken en de informatie tot zich nemen. En nog een, het is ook geen vraag, maar naast alle vragen is het denk ik ook van belang om waardering uit te spreken voor de transparantie van High Network en de openheid in dit webinar. Chapeau. Dus complimenten die breng ik dan graag aan jou en aan jullie over, Joost, Marcel en Ingrid. En daarmee zijn we helaas ook weer aan het einde gekomen van dit webinar. Marcel, Ingrid, Joost, heel veel dank voor dit prettige en ook open en volgens mij constructieve gesprek. En voor u thuis, ik hoop dat veel van uw vragen beantwoord zijn. Mocht dat toch nog niet het geval zijn, of heeft u een vraag die gaat over een hele specifieke situatie, laat het ons dan weten door een e-mail te sturen naar info@highnetwork.nl. Dit e-mailadres staat nu momenteel ook onderaan in beeld. En dan zullen we zorgen dat die vraag ook beantwoord wordt. Marcel, Ingrid, Joost, nogmaals heel veel dank. U bedankt voor het kijken. Graag tot ziens en alvast hele prettige kerstdagen. Tot ziens.